lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij, o Christus. In die tijd begon Jezus in de synagoge te spreken. Het schriftwoord dat gij zojuist gehoord hebt, is thans in vervulling gegaan. Allen betuigden hem hun instemming en verbaasden zich dat woorden zo vol genade uit zijn mond vloeiden. Ze zeiden: is dat niet de zoon van Jozef? Hij zei hun: natuurlijk zult ge mij dit spreekwoord voorhouden: genees, Heer, genees uzelf. Doe al wat naar wij vernamen in Cafarnaum gebeurd is, nu ook hier in uw vaderstad. Maar hij gaf er dit antwoord op: voorwaar, ik zeg u, geen profeet wordt aanvaard in zijn eigen vaderstad. En het is waar wat ik u zeg. In de tijd van Elia immers, toen de hemel 3 jaar en 6 maanden gesloten bleef en een grote hongersnood uitbrak over het hele land, waren er veel weduwen in Israël. Toch werd Elia tot niemand van haar gezonden dan tot een weduwe in Sarepta, in het gebied van Sidon. En in de tijd van de profeet Elisa waren er vele melaatsen in Israël. Toch werd niemand van hen gereinigd, behalve de Syriër Naaman. Toen ze dit hoorden, werden allen die in de synagoge waren woedend. Ze sprongen overeind, joegen hem de stad uit en dreven hem voort tot aan de steile rand van de berg waarop een stad gebouwd was, om hem daar in de afgrond te storten. Maar hij ging midden tussen hen door en vertrok. Woord van de Heer, wij danken God. Zusters en broeders, dit evangelie is een vervolg, de 4e zondag door het jaar, op het evangelie van afgelopen zondag, waar het eerste gedeelte, waar Jezus voorgelezen heeft uit het boek van de profeet Jesaja, dat blinden zullen zien, doven horen, lammen zullen weer opstaan en verdrukten zullen weer bevrijd worden. En mensen, zo staat het er, zo stond het er, betuigden hun instemming en verbaasden zich. Woorden zo vol van genade uit de mond. En dan gaat het nu vandaag verder. Maar dan denken ze Jezus te kennen. En dat is altijd zo. Als je denkt dat je het weet, dan is je openheid al weg naar wat, ja, naar wat eigenlijk? Naar wat het leven je vertellen wil misschien. Ergens is het zo dat wij mensen altijd weer erop uit zijn om ons bevestigd te krijgen wat we eigenlijk al wisten of al dachten. Maar in dit geval is het zo, zeggen ze, is dat niet de zoon van Jozef? En dan menen ze Jezus geplaatst te hebben. En hij zegt dan dat in zijn eigen vaderstad geen profeet geëerd wordt. En het komt natuurlijk uit de profetie van Jezus. En hij voelt al aan, ze willen genezing en ze willen sensatie. Maar daar is het Jezus helemaal niet om te doen. En het voorbeeld wat hij aanhaalt, sorry voor de vele uitleg deze keer, maar het is om een beetje schrappen. Het is heel pijnlijk wat hij aanhaalt als Elia naar de weduwe van Sarepta gestuurd wordt. En de Naaman komt bij Elisa. Het zijn niet Joden die bij Joodse profeten komen en gered worden. En al de kinderen van Israël tijdens die hongersnood werden niet geholpen. En de melaatsen in de tijden van Elisa en Israël werden niet geholpen. En het is natuurlijk door Lucas geschreven om zijn eerste christengemeente, om die te bemoedigen. Dat het heil komt uit de Joden. Maar het heil van Gods wegen, omdat God een God is van ons allemaal. En hij is de schepper van hemel en aarde en alles omvat. Dat heil gaat verder dan de Joden alleen. De tragiek van het uiteengaan van de kerk met de gemeente van Israël speelt hier natuurlijk ook wel een rol in. Maar aan de andere kant ook om de christenen uit de heidenen voortgekomen, om die te bemoedigen. Om te zeggen, ja, juist voor jullie ook is die blijde boodschap, de belofte aan Abraham gegeven. Maar we moeten nooit vergeten dat de belofte is als eerste aan Abraham gegeven. En we mogen het Joodse volk dankbaar zijn om die belofte hen gegeven. En Jezus, de belichaming van Gods woord, geloven wij het ook echt dat hij die belichaming is en dat met hem ook Gods woord handen en voeten krijgt in onze geschiedenis. En als dat dan zo is, durven we daarna te leven. Dat is de allergrootste uitdaging aan onszelf gesteld. Als we dat niet doen, dan zijn we misschien nog hartstondig verstokt
dan de Joden, van wie we door de eeuwen heen gezegd hebben dat ze verstokt van hart waren, met alle gevolgen van dien. We moeten leren, of we mogen opnieuw leren telkens weer om open te gaan voor het woord van God. Dat is voor iedereen bestemd. Maar het vraagt een open en ontvankelijk hart. En het vraagt ook dat je je wil laten bevrijden van welk vooroordeel dan ook. Dat je open in het leven staat. En dat je steeds op zoek blijft naar het goede en het bemoedigende. En dat je je onzekerheid durft te laten varen. Want jij en wij en ieder als mens is geroepen tot leven. Doe wat je hart je ingeeft. En ben niet onzeker. Maar doe wat je hart je ingeeft met geloof, met vertrouwen. En ga op die mens af die naast je staat. En laat je tot naaste maken. Ik denk, daar gaat het om. Als je denkt dat je het weet, is het vaak zo dat we onze eigen onzekerheden willen verbloemen. Het geloof vraagt juist dat we vertrouwen hebben in wat ons hart ons ingeeft. Samen met ons hoofd te denken geeft. Omdat we dragers zijn van Gods geestkracht. Doe wat je in je hart weet wat je moet doen. En ik wil geloven, iedereen van ons weet dat. Wat hem te doen staat. Doe dat op je eigen wijze en God zal met je zijn. Amen.